ben geboren. En je kind legt zich naar de zon. En je wankelt en staat. En wat wil je nog gaan? Er is altijd die stralende bron. Oh, er is zoveel te doen en te weten. Dat nog nooit is gezien of gedaan. Maar we zitten dan zo. Iemand in de hand zoekt ons mee. Dan zijn we gedaan. Alles aan het met hun handen in het haar. De olifant weet alles al niet meer
op zijn gat. De wandelende stad zoekt naar de boom die bij hem past. De kakkerlak moet poepen en het water blaast. Ring! Ik heb honger als
buffet besteld. Hoezo? Nou, daar loopt het. En een stem als de roep van een kind vraagt: oh Mamella, Simba, ik ga je vertellen wat mijn vader mij heeft verteld. Kijk naar de sterren, de koningen van vroeger kijken naar ons vanuit de sterren. Zoek de kracht in jezelf. Heb vertrouwen vannacht. Oh. En wacht. Triomf van de wilskracht, onnozel stof.
sukkel. We vermoorden hem. En Simba erbij. Goed idee! Geen koning! Jij bent de koning! Jij bent de koning! Idioten! Er komt een koning! Maar je zit toch net dat ik word de koning! Volg mij en jullie maag is voor altijd gevuld! De grote bevrijder, bedenk dan bevel is bevel. Vandaag is begin van een tijdperk, de start van een heidens karwei. Drink moedig en vier in het strijdperk, want jullie zijn niets zonder mij.
Ik ben een hoogstaand Leeuws persoon. Aan mij is niets gewoon. Maar weet mijn volk daar ook iets van? Daar twijfel ik soms aan. Hé, hey, baas! Wanneer iemand mij bij namen noemt, word ik dan geprezen of verdoemd? Wat loopt u nou? Hou dan toch van mij. Oh, hou dan toch van mij. Hé, hey, baas! Ja, wat is er? Probeer met jouw appeltjes sneller. Ja, er is geen eten, geen water, niks. Het is etenstijd. Waar blijft het grafje? Oh, dat bekrompige mekker. Jullie weten niet wat echte honger is. Dag na dag knaagt het in het diepste van mijn ziel. Dat heb ik ook gehad. Dat is wurmen. Nee, nee, nee. Het is een kriebel. Heftig, hardnekkig, intens. Dat zeg ik, wurmen. Als het nou echt jeukt, dan kun je beste hurken en schuiven. Dank voor de tip. Anders, zonder mij zouden jullie elke hap bij de gieren vandaan moeten graaien. Toch blijft het even goed de vraag. Wat gaat de pot vandaag? Is het een afgelopen pot? En is het vers rot? Mijn lippen hangen losjes aan de graad. En de lijnen de al uit de draad. Is het nou mijn schuld? Oh nee, van de leeuwinnen. Oh. En het zal dan ben je houdt u de kop er een beetje bij, Sire? Ach, je hebt gelijk. Zazoe. Zazoe. Majesteit. Niemand wou mij. Daar zit de pijn. En ik was nog zo klein. Wat had mijn broer dat ik niet heb? Wilt u de korte lijst of de lange? Je ziet maar. Oh, hij had trouwe onderdaan. Warm gezin. Een toegewijde koningin. Dat is een koningin. Wat zegt u? Een koningin, beest. Een koningin. Wat ben ik zonder koningin? Een los eindje. Geen zoon. Geen stamboom. Geen toekomst. Maar een koningin krijg ik. Wilpjes. Onsterfelijkheid is mijn deel. Timing is zonder meer perfect. Wat ben jij groot geworden? Scar, je moet iets doen. We jagen de savannen leeg. Dat is het volmaakte kroonjuweel. Jij bent de koning, stop het, Jelaas. Je vernietigt de trotse land. Komen mooie welpjes. Als we nu toch stoppen, denk oh ja, ze wordt mijn bruid. Dan is er een kans dat alles weer goed komt. Geef je hart aan deze oude knaar. Wat doe je? Hoor je dan wat ik zeg? Want dan kruipt hij straks een kleine schaar. Je weet toch, ik haat geweld. Hoe dan ook, ik krijg jou wel. Nooit, Scott. Jij behoort aan mij. Zijn soort.
niks vies. Maar je groeit er wel in, manneke. Hakuna Matata. Twee woorden tegen al uw misère. Dat is waar. Kijk naar Poepa. Toen hij nog een kleintje was. Een heel schattig zwijntje. Ja, dat is goed. Dank u. Toen liet hem zo nu en dan een kleinigheid gaan. Zelfs een eigenste moeder ging niet achter hem staan. En dan riep ik, voilà, wie het eerste ruikt. Maar ik wist, kan mijn poepertje zelf gebruiken. Het was zelf een feit. Ik was niet op mijn feit. Dat was niet zo. Er zijn kinderen bij. Oh, excuseer. Hakuna Matata. Een verrukkende poot. Hakuna Matata. Eén in zijn zorg. Bedenk je zorgen. Zijn het over aboord. Dat zien we mannen. Zeg de toverspreuk. En haal het leuk. Hakuna Matata. Thank you.
Want ik heb hier een heel bijzonder meisje vandaag. Want je zal maar op 22 mei 2012 9 jaar worden. Dus ik zou het lang zijn. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Lang zal ze leven. Hiebe de Piep. Dat kan harder. Hiebe de Piep.
gebeuren. Wat? En zij, geen flauw idee. Wie? Ze zijn verliefd en luister wat ik zeg. Ons drietal gaat naar twee. Oh. Verrukking en verlangen. Gezwijmel en gezucht. Die zeel die speer, dat voelt je zeker wel. Een rouw hangt in de lucht. Voel je voet en liefde God. En wees een gentleman. Wees afgeleid. Voor maat in even. Voor zekerheid en kracht. Ik wil niet langer zwijgen. Maar als ik het haar zeg. Waarheid uit mijn jeugd, ik kan het niet, dan loopt ze van me weg.